carefully, is Rahab. Rahab. She was a whore. Jesus zei, oma goedkie, was een boer. Heb je gehoord? Jesus zei, oma goedkie, was een boer. Voor het aangaan. Draai je de kennis. Do you know that Rahab is the great grandmother of Jesus Christ? Bethlehem was discovered by the whore called Rahab. And Rahab heeft een soldaten-generaal getrouwd van Israël. Hoor je wat zeg? En nadat ze getrouwd heeft ze geboorte gegeven aan Obed. En Obed heeft geboorte gegeven aan Jesse. En Jesse heeft geboorte gegeven aan David. En Jezus wordt genoemd de Summer of David uit de hoeheid. Onze koning is gekomen. And because of that, Rahab is remembered even today. Because why? She protected the children of God. Yes. And she didn't know. Ik wat de hoer is en elke praat. Wat hulle praat van mij. Maar sy het nie geweet nie. Dat is iemand wat kom. Van die sonde van die mensen. En Rahab. Amen. Dat is ook wat me sagt. Iemand kan vader Hendricks en drugs en alles. Je weet niet dat persoon de toekomst is. Dat is ook je must pray for the person. Okay, let me run. Yeah, this is the last page. Listen, there was another one who was desperate. Shalom, peace, shalom, amen, hallelujah.